Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de oorlog in Rusland. En niet in Oekraïne, maar dit keer echt in Rusland. De omgeving van Koersk, daar is nu het een en ander gaande. En ik denk dat dat even geduid moet worden. En dat kan ik. Dus ik wil dat eventjes laten zien. We gaan naar de Deep State Map. We zijn hier in de Deep State Map. We zien hier de situatie van 8 september. En ik moet er iets bij zeggen. Deze inval door Oekraïne in Rusland is gedaan om soldaten weg te trekken uit Oost-Oekraïne. Want daar gaat het niet goed voor Oekraïne. De Russen weten daar grondgebied te veroveren en dat moet dan gestopt worden. Dat kan je op twee manieren doen. Je kan alles in Oost-Oekraïne gaan neerzetten en kijken of je die Russen kan stoppen. Dat is geen goede strategie. Of je doet iets anders, je valt de Russen aan daar waar ze zwak zijn en je lokt hun soldaten weg, zodat Rusland heel veel moeite moet doen om alles te verplaatsen en zich daar dan te verdedigen. Dat laatste heeft Oekraïne gedaan. Ik denk dat dat een hele goede zaak is. Rusland heeft gehapt en heeft dus soldaten gestuurd. En nou is het feit, daar waar Oekraïne nu Rusland is binnengevallen, voeren ze een bewegelijke oorlog. En dat is iets waar Oekraïne heel goed in is, veel beter in is dan Rusland dat is. En de reden is dat de Russen hun beroepsleger kwijt zijn geraakt, omdat ze dat verloren hebben in deze oorlog. Omdat de Russen van plan waren om dit in 3 dagen te gaan winnen. En dus hadden ze zoiets van, nou, dat kunnen we met ons beroepsleger wel. Dat beroepsleger is verloren gegaan. En waar Russen nu mee vechten is met name soldaten die daarna zijn aangeworven voor het Russische leger. En die amper een goede opleiding hebben gehad om als soldaat te dienen. Ze zijn wel soldaten, maar ze kunnen veel minder als eenheid samenwerken. Nou, Rusland heeft nu, om die Oekraïners daar te pareren, hun beste soldaten en hun beste eenheden daar naartoe moeten sturen. Want in een bewegelijke oorlog heb je dus wel soldaten nodig die zoveel mogelijk weten samen te werken. Dus het plan van Oekraïne is gelukt. Maar Oekraïne heeft de juiste middelen om in een bewegelijke oorlog, om daar goed te kunnen opereren. En hebben ook, en dat is ontzettend belangrijk, lokaal het luchtoverwicht. Niet met straaljagers zoals je zou verwachten, maar met drones. Dus dat is even heel erg van belang. In zo'n bewegelijke oorlog is luchtoverwicht belangrijk en de samenwerking tussen de eenheden is ontzettend belangrijk. Wat is er gebeurd? We gaan even naar 9 september. En wat je ziet is dat er nog niks plaatsvindt in 9 september. Maar nu gaan we naar 10 september. En nog steeds ook niks. En dan 11 september, dat is het. Wat zien we? We zien dat die Russen hier ineens enorm aanvallen. Ja, dus ik ga even terug naar 10 september en dan naar 11 september. En dan zie je dus die beweging. En dan komt het punt, dan gaan we naar 12 september. En dan 13 september is de klapper. Kijk eens. In 1 dag weet Rusland dit helemaal voor elkaar te krijgen. Dat is opmerkelijk. Dat is zo. Nou, dan kan je afvragen, hoe kan dat? Hoe heeft, en dan ga ik even de andere kant zeggen, hoe kan Oekraïne zich in 1 dag zo ver terugtrekken? Want dat is ook gebeurd. Of is het zo dat de Oekraïners daar al niet meer waren? Dat is mogelijk. Het tweede is, ze hebben de Russen voorbij laten rijden. Nou, wat het dan is, ik denk dat er geen Oekraïners meer waren. Dat is mijn mening. Dat die al terug waren. Dus dat ze die Russen daadwerkelijk laten komen. Waarom zou je dat doen? Nou, dan moeten we even terug naar die dag daarvoor. Want er is nog iets gaande. Je moet even hier opletten. Hier. Dit stukje. We gaan even terug naar 11 september. Dit is 11 september. En dan gaan we naar 12. En dan 13. En wat je dus ziet, is dat de Russen hier komen. Die aanval doen. En we zien dat de Oekraïners die aanval doen. En ik weet niet of het je is opgevallen. En deze aanval doen. En nu komt er iets interessants. Want het zou zo kunnen zijn. En ja, dan is nu nog speculeren. We weten het pas over een paar dagen. Maar het zou zo kunnen zijn dat die aanval van de Russen
die dus hier plaatsvindt, dat die is ingezet, oh maar de verkeerde kleur, dat die is ingezet, nou nog steeds, zo, dat die aanval van de Russen is ingezet met de bedoeling van Oekraïne om die Russen daarheen te lokken, hun logistieke aanvoer hier met drones gigantisch te verstoren, en dat gebeurt nu ook, dat zien we al, maar ook om dan door te stoten en door te stoten, en die Russen die hier dus zitten, om die dus eigenlijk gewoon te elimineren. Want die zitten zonder logistiek, die komen zonder munitie te zitten, zonder diesel te zitten. En ja, dan is de vraag, hoe lang gaan ze dat dan volhouden? Het punt is Oekraïne in staat om dit af te sluiten en de logistiek van de Russen, die plaatsvindt vanaf hier daar naartoe, om daar dus inderdaad gewoon een kruis door te zetten, van dat lukt niet meer. Nou, dat is dus nu aan het spelen, maar het lijkt erop dat het daadwerkelijk zo is dat de Oekraïners, die Russen, hier proberen vast te zetten. En dat ze dus de zaak gaan omsingelen. Nou, wij weten dat niet. Ik gok er ook naar. Hè. Dat is natuurlijk een analyse die naar de toekomst toe nog maar bewezen moet worden. Maar ik denk dat dit dus het spel van de Oekraïners is, waarbij ze die kans te baat nemen om die zeer goed opgeleide Russische troepen nu ook gewoon een enorme slag toe te brengen. Ik ben die mening, daar neig ik naar op dit moment. Ik kan me niet indenken dat Oekraïne anders zo snel dat hele stuk wil prijsgeven. Want ze hebben daar die soldaten, ze weten de zwakheid van die Russen. En dat is die logistiek die daar is, want die logistiek komt niet van hier. Die logistiek die komt van hier. En die moet helemaal daarheen rijden, die moet er omheen en dan pas daar naartoe. Dat gaat allemaal via deze hoek. Dus als ze hier iets kwijtraken, dan moet het hier vandaan komen en nog verder zuidelijk. Dus vandaar dat ik denk dat die Russen hier naartoe worden gelokt. Eigenlijk die eerste overwinning, oh dit gaat heel mooi, verder rijden. En ja, dan op een gegeven moment, ze zitten nu al hier. Ja, alleen dit is al dat je denkt van, oh wacht even, dan ben je wel heel ver. Zou je dat wel doen? Want de Oekraïners die kunnen nu heel makkelijk die zaak hier afsluiten. Dus, ja, dat is mijn mening dat de Russen in een val zijn getrapt. En de aankomende dagen die val zich sluit. Ik hoop dat het zo is en als zo niet, ja, dan zal ik mijn analyse aan moeten passen. Dat is allemaal niet zo erg, maar op zich is dit nu het meest waarschijnlijke. En dat is met name toch wel omdat hier die aanval is gekomen en hier die aanval aan het komen is. En dan denk ik, ja, dat is dan toch wel een punt dat ik zeg van, het lijkt er dan toch op dat Oekraïne die slag wil maken om dit gewoon helemaal dicht te klappen. En met name die drones die hier bezig zijn, dat die toevoer wordt verstoord, dat is nu gaande. Het is niet dat ik dat speculeer, dat is nu gaande. Dus dat is dan voor mij het grootste argument dat ik zeg, ja, ik denk dat ze die Russen hier gewoon dood proberen te laten bloeden. Dan wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. En druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet wel ingelogd zijn in je YouTube account om dat te kunnen doen. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.